Dit is een stroopwafel en dit is een kaaswafel. Vandaag gaan we een foodtour doen in Gouda. Beetje droog. Op zich wel lekker kaas erin, maar ik had hem in mijn hoofd lekkerder verwacht, persoonlijk. Ik ben benieuwd wat jij ervan vindt. Wil je ook proberen? Wat Guylaine vindt van de kaaswafel zie je later op in deze video. Zoals je maandag zag, zijn we deze week in Gouda en gaan we jullie foodtips daar testen. En we beginnen met een lunch bij Boutique Brunch. Dit is echt zo. Oh, wauw, geweldig dit. Het is wel leuk, hè? Qua licht ook. Wil je daar zitten? Ja. Gezellig. Vind je ervan? Heel mooi. Ja, echt heel leuk. We gaan voor de homemade iced tea. Maar je weet wel wat je wil. Ja. Ook voor de avondeten. Ook voor het eten. Nee. Ze hebben wel veel trouwens. Oeh, ziet er allemaal wel lekker uit ook. Ik denk dat ik daar ook voor ga. Maar ik vind dat homemade altijd wel leuk om te testen. Ik ben Frik. Ga. De plat brood, grote sam, kruiden, avocado, crème en sriracha mayo. Dat klinkt wel lekker, ja. Hebben jullie al een kusje gemaakt? Ik ben nog even aan het kijken. Ja? Ja. Cheers. Cheers, mate. Lekker. Echt een goede combinatie van zoet, maar toch ook echt teer. Mm-hmm. Vind je niet? Je kan twee kanten opgaan met homemade iced tea. Het is altijd of ijs met thee, of heel zoet. En dit is een beetje ertussenin. Ja, goeie inderdaad. Huh? Precies wat jij zegt. Maar het heeft nog wel die thee nasmaak, echt wel. Mm-hmm. Oké, ik heb even gevraagd wat er het meest besteld werd. En dat was dus blijkbaar de zalm en de melted chicken, cheesy Cajun chicken. Ik zeg nu twee keer chicken, maar goed, dat is. Chicken. Dus jij gaat voor de zalm, hè? Ja, ik offer me op, ik ga voor de zalm. Dat zou je wel erg vinden, toch? Nee, die wilde ik sowieso al dus. Daarom. Het is sowieso echt een lekker rustig plekje. Maar ik neem aan dat het in de middag wel wat drukker wordt. Gaan we, jongens. Het ziet er geweldig uit. We doen alles met de lokale leveranciers. Het brood komt hier sowieso vandaan. Zo, dus een grote portie trouwens. Holy shit, je krijgt wel een waar voor je geld. Lekker? Mm-hmm. Moet je kijken, schat. Dit is cheesy as fuck. Lekker, hè? Zo. Avocado crème ook lekker. Een mix tussen een mix met een avocado mayo-achtige crème. Ook wel zuivel. Dat is wel vers. Een soort cheddar kaas volgens mij. Is dat cheddar? Vond het er ook bij? Oké. Okay. Ja, ik vind het heel vers. Ja. Echt goede smaken. Lekker romig deze. Die van mij is ook goed. De kip. Ik moet één klein kritiekpuntje geven. De kip is een heel klein beetje droog. Klein beetje. Mayonaise heb ik er ook bij, dus even die erbij proberen. Ik denk sriracha mayo of zo, toch? Was dat? Mm-hmm. Ja, ik denk als dit in de buurt zou zitten, dat ik zeker voor deze terug zou willen komen. Ja, zeker. Ik ook. Zou ik denken, oh ja, lekker. Dat is goede kwaliteit. Lekker brood ook trouwens, echt robuust brood. Nou, lekker vers, precies wat ik hoopte te krijgen. Dus ik denk dat ik mijn meldje wel 5 donutjes geef. Wil je nog een hap? Ja, dat is wel echt lekker. Ja. Dat is goed, hè? Ja, wie vindt het lekker dan mijn ding? Snap ik, ja. Nou, wat vonden we ervan? Ja, ik vond het erg lekker. Ja, ik ook. En een hele leuke plek om te zitten. Het was nu lekker rustig, maar ik kan me voorstellen als het druk is dat het ook best wel gewoon prima zit. Ja, genoeg ruimte ook inderdaad. Ja. Gezellig opgezet, het bestaat pas een jaar trouwens. Alles met lokale ondernemers ook samen. Dus alles wat in Gouda gemaakt kan worden, dat halen ze uit Gouda. Ik vond het brood erg lekker. Ik moet zeggen dat ik de kip net... Ja, hij was wel lekker, maar net iets aan de droge kant. Wat ik op zich niet heel erg vond. Omdat de kaas ook wel echt het een beetje smeuïg maakte. Ik zou het... Ja, ik zit tussen 4 en 4,5 donut geven. En jij zei 5, hè? Dus als jij het een 4 geeft, geef ik het een 5. En dan ronden we het af op 4,5. Nou, weet je ook weer wat. Uiteindelijk zijn we trouwens €34,30 kwijt aan dit. 2 drankjes en 2 broodjes. We staan op de markt en we gaan avondeten bij Casa Ciao. Een van de meest aangevraagde plekken in Gouda vanuit jullie. Het is een soort van streetfood bar met bouwbuns, ook met sushi en al dat soort dingen. Ja, veel mensen zeiden dat dit heel erg lekker was, dus ik ben heel erg benieuwd. Zie je daar, dat is een drukke tent. Het is de gele, hè? Het is niet hier ernaast. Oh, maar we gaan binnen zitten toch, neem ik aan? Ja, we gaan binnen zitten, sowieso altijd. En morgen gaan we hiernaast iets eten. Nou, dat ziet er wel heel gezellig uit, hè? Ja, echt leuk. Ja. Mooi weer. Heel mooi, ja. Ze hebben tegenwoordig toch leuke horecazaken. Leuke kaart ook trouwens, leuk vormgegeven. Ziet er wel gezellig uit. Ja. Zullen we die Bao's Ho Chi Minh Pork nemen, sowieso? Je moet eigenlijk ook eens een keer... butter chicken proberen, want het helemaal nooit op, maar ik denk dat ik zeker weet dat je dat lekker vindt. Dit ziet er toch wel heel gezellig uit, laten we eerlijk zijn. Vind je? Het ziet er ook heel gezellig uit. Ja, gewoon een colaatje. Laten we eerlijk zijn.
proeft echt naar roos. Echt lekker. Ik had het nooit verwacht, maar ik vind dat roos, dat vleugje roos vind ik wel lekker in zo'n drankje. Ja, yeah, me too babe. Wat wil je als eerste proberen? De gyoza. Jongens, dit is echt een goede aanrader. Oh, ik ga hem niet omgaan. Zo ziet hij eruit. Hij is lekker. Lekker pittig ook. Ja, ik dacht van gyoza's altijd bij de... Of zijn dat dumplings? Dumplings worden volgens mij gebakken, hè? De gyoza's worden volgens mij niet gebakken. Ook nog juist als gyoza's gebakken werden. Oeh, dat is een goede vraag. Dat weet ik al. Ja, ik vind het inderdaad niet zo'n gekante onderlaag, maar hij is qua smaak echt heel goed. Qua smaak heel lekker. Lekker pittig. Ja, kruidig ook. De mayo is ook lekker erbij. Ja, soms vind ik die dingen best vet, maar dit is niet zo vet. Het is echt wel goed. Heel lekker dit. De croquettes. De croquettes. Die zien er wel zelf gemaakt uit. Ze zijn helemaal zelf gemaakt, zoals je kan zien. Geweldig ziet het eruit. Mayo. Mayootje. Dit is met vis, hè? Met bakkeljauw. Ja, dat was een ander soort kabeljauw. Gedroogde vis, hè? Ja. Ja. Niet heel vissig. Nou, ik vind wel een kabeljauw. Ja, maar niet heel... Ik heb nog nooit bakkeljauw gegeten. Ja, maar het is niet heel extreem vissig, die smaak. Soms heb je toch bij een bepaald soort vis, ja, je proeft dat vis is, maar niet zo'n vissige smaak. Dus het heeft ook iets van kibbeling weg, vind ik. Ja, maar het is ook witvis. Ja, oké. Okay. Dus het lijkt er ook wel een beetje op. Ja, lekker. Ja. Lekker met de aardappel erin. Ja. Goede combi bij elkaar. Het is wel een dunner laagje. Die lekker, maar je zaakt niet heel veel vet op. Wat ik soms wel vind met die zelfgemaakte dingen. En deze is echt wel goed. Ook weer niet zo heel vet. Ik ben benieuwd wat jij van de butter chicken vindt. Wil je zo vanavond proberen? Ja, met de butter chicken toch? Ik ben zo benieuwd wat jij hiervan vindt. Ja, dat zijn grote stukken wel. Ja, ja. Moet ik er eentje afbreken? Kan. Of, wat je wil. Je kan ook de saus proberen als eerste. Een kip is kip. Eerst even een sausje. Ja. Ja, maar je moet eigenlijk met je eigen lepel kan je het opscheppen. Ik ben ook wel benieuwd of deze een beetje smaakt zoals ik hem herken. Dat is wel lekker, ja. Als een komijn of... Ja, ja, onder andere. Ik ga gelijk de kip erbij proberen, hoor, schat. Kippetje met de saus. Met een hele grote stuk kip. Ja. Een halve kip, joh. Zo, ik neem even een hap van de kip dan. Ik denk dat je dit heel lekker vindt, persoonlijk. Ja, dat is lekker, ja. Dat is lekker, hè? Ja. Ja. Valt ook lekker uit elkaar. Ik moet zeggen, ik vind... Weet je dat dus butter chicken best wel machtig al het is? Maar ik vind deze wel meevallen. De bouwbunten zien er wel bijzonder uit. Jongens, hoisin pork. Met ook kimchi erop. En nog wat andere groentes. Ik vind het een beetje droog. Oh. Ziet droog. Beetje. Ik vind hem wel lekker, kastmaken. Maar ik vind de pork iets droog. De pindas zijn wel lekker erbij. Pindas zijn zeker lekker erbij. De smaken zijn ook goed, maar... crunch. Maar ik snap wat je bedoelt. Ja. Hij slikt een beetje slecht, moeilijk weg. Ja. Alsof er nog iets van saus mist of zo. Waar ik niet mee wil zeggen dat ik hem vies vind, maar... Ik heb betere bouwers op. Kaas uit jou, wat vinden we ervan? Dat is heel erg lekker. Lekkere smaken, vers eten. De kip was echt heel mals. Ik moet wel zeggen, één puntje vond ik wel... De bouwbuns vond ik een klein beetje droog. Ja. Die was moeilijk slikken, laat het zo zeggen. Aanrader om heen te gaan? Ik zou 4 donuts geven. Ja, helemaal met je eens. Ja, goede tent. Dan ga ik nu door met de volgende. En dat is een ijsje. Ook heel veel aangevraagd. Niet een speciale smaak, maar blijkbaar een hele goede ijssalon. Ze hebben matcha smaak. Ik zie allemaal verschillende smaken. Ze hebben almond peach pie. Almond peach pie. Pinda chili pepper. Nectarine. Waar zie je dat? Oh ja, nectarine. Lychee mandarijn aardbei, klinkt ook wel lekker. Oh ja. Chocola sinaasappel. Mango witte choco passieve. Waar zie je dat? Oh ja. Nou, we hebben niet opgenomen, dus ik heb al een stukje geprobeerd. Ik ga het nog een keertje doen. Het is mango passievrucht en wit chocola. De mango hebben ze stukjes aan toegevoegd. Het is heel erg lekker erin. Het ijs is wel wat ijzig. Er zitten genoeg wit chocoladestukjes in, dus dat had jij ook lekker gevonden. Ik vind het niet het beste ijs wat ik ooit heb geprobeerd. Het is ook niet het slechtste ijs. Het is best lekker. Het is gewoon prima ijs. Ik zou dit denk ik gewoon 3,5-4 donuts geven. Het is gewoon wel lekker. Maar het is niet de 5 donuts in Utrecht. Dan gaan wij slapen. En dan komen we morgen terug. Met weer nieuwe plekjes die jullie bedacht hebben. Ik ga deze even opeten. Nieuwe dag, nieuwe kansen. We zijn op weg naar het station. Die heel erg verbouwd is als ik het zo zie trouwens. Die... Is heel anders dan ik kan herinneren. We gaan naar Kek. Volgens mij is het een combinatie van healthy en niet healthy. Je kan kiezen wat je wil. Dus ik ben benieuwd. Ik heb daar ook nog iets over de winactie.
Maar daar ga ik zo even over hebben. Ik ben benieuwd. Volgende keer, volgende voetdoor ga ik een shirt dragen met zeker. Zoals jullie weten betaal ik in dit soort voettoeren graag alles zelf om een eerlijke mening te kunnen geven. Maar we hebben deze keer wel wat voor jullie kunnen regelen. Ja, want ik heb dus gemaild naar alle bedrijven die ik wilde filmen om te vragen van mag ik er filmen. De eigenaar van Kek is dus eigenaar van meerdere horecagelegenheden in Gouda en daar gaan we vandaag langs. Ik betaal zelf, ik geef mijn eerlijke mening, maar ik mag wel één lunch bij mijn favoriet weggeven aan jullie. Wat je daarvoor moet doen is het volgende. Laat een reactie achter met wat jij het liefst zou doen in Gouda. Dus wat voor dingen die je bijvoorbeeld in de 48 uur video hebt gezien of misschien een restaurant die je hebt gezien in deze video. Waar zou je het liefste heen gaan? Laat het vooral weten. En wie weet wil jij dan wel deze leuke prijs. Wel extra kans natuurlijk als je kijkt of wat dan ook opnieuw. Waarschijnlijk wel inderdaad, ja. Nee toch? Nee. Ik denk dat ik voor een iced latte ga. Oké. Okay. En misschien een brownie? Ik ga even vragen aan haar wat iets is wat hier vaak besteld wordt. Ik vind het wel een hele mooie zaak hoe dit eruit ziet. Het is een soort van flex werkplek. Je kan er eten, je kan er van alles doen. Het zit echt pal tegenover het station. Dit vind ik trouwens altijd heel handig van deze plekken. Mocht jij trouwens benieuwd zijn dus naar het menu hiervan, kan je nu gaan scannen als je deze video kijkt. Weet je tenminste ook wat ze hebben? Hoef ik het dan allemaal niet te laten zien. Dat is handig, hè? Ja, maar ik kijk de video op mobiel. Oh, dan wordt het lastig. Dan doe je het mobiel van je vriend of van je zus of je broer of je vader of je moeder of huisgenoot. Maakt me nu wel heel moeilijk, ik heb het alles niet. Of, mijn mond kan geen telefoon vasthouden. Of met je iPad of met je telefoon. Dan kijk je even op je computer en dan doe je het even met je telefoon. Dame. Allemaal te veel handelingen. Wil je gewoon vertellen wat er allemaal op het menu staat? Nee. Is jou wat je wilde drinken eigenlijk? Nou, ik wil wel denk ik een chai. Chai. Ja, maar ik wil een iced chai. En ik wil graag een iced latte. En ik was benieuwd qua eten, wat wordt er veel besteld hier? Worden de crumpets veel besteld. Wat is dat? Het is eigenlijk een soort Amerikaanse pannenkoek, ja. Maar dan nog groter, okay. Maar wel luchtiger. Maar hij is ook weer zwaarder. Die, ja. Welke is dan wat leuk? Wat is dan degene die je denkt van nou ja? Nou, mijn favoriet is de apple pie. Apple pie? Ja, die klinkt maar voor mij lekker. Doen we de apple, apple pie. Ja. Een iced chai. IJslatte. Ben benieuwd? Zo. Lekker sterk. Ik denk dat één pompje bij mij wel genoeg was geweest. Ja? Ja, hij is heel zoet. Hij is wel lekker. Ja, lekker sterk deze. Voor mij is ook wel lekker. Van? Voor mij is ook wel lekker romig. Olivia is kruidig, gek. Dat is kruidig, hè? Ik vind het wel raar ruiken. Mag ik dat zeggen? Ik vind dit trouwens lekkere chai. Maar de eerste slok die ik had, dacht ik van wow, zo, zoet, maar... Valt wel mee, wat moest even doorgehoord worden. Kijk, zoals je kan zien, we zitten hier lekker en dan komen er mensen en dan kunnen we de hele tijd naar kijken. Die mensen kunnen ook naar ons kijken, want het is een raam. Ja, en die kijken ook dat we aan het filmen zijn. Dat vinden ze wel interessant vaak. Wat een mooi ding zeg. Ja, een beauty. Zo, heerlijk ziet dat er goed uit zeg. Ik weet even niet waar ik moet beginnen joh. Zal ik maar zo vast dan? Zo, wat is het? Een soort cake joh. Er is inderdaad een soort cake-achtige structuur. Ja? Een soort mascarpone tussen of zo. Zo, het is een appeltaart. Ja? Het ziet er wel heerlijk uit, maar het is wel heel vullend volgens mij. Het is wel echt lekker. Ja? Ja. Is het iets wat je nog nooit zo... Als je een hap appeltaart neemt, maar dan met een cake-structuur eigenlijk. Maar heb je al een keer zoiets op in het leven of zeg je van nee, dat heb ik nog nooit op? Nee. Nee, echt niet? Lekker. Oh, oké. Okay. Heel benieuwd hier naar. Het ruikt een beetje naar een mix van appeltaart en hoe noem je het ook weer? Appelmoes. Vers gemaakte appelmoes. Oh, crunchy. Zo, dit is inderdaad echt een appeltaart, joh. Ja. Dit is echt. Is weer zo anders als bijvoorbeeld in Groningen, die pancakes. Dat waren meer pancakes als in zoals wij ze kennen. Dit is echt een hele andere structuur. Het is alsof je een cake zit te eten. Ja, maar echt luchtige cake ook. Maar ook niet overdreven zoet of zo. Ik ben echt een beetje blown away. Dat is jouw favoriet, hè? Appel en kaneel. Ja. Maar hij is ook gewoon echt heel lekker. Zeker, ja. Is heel lekker, ja. Ja, is echt heel lekker. Tot nu toe heeft Gouda ons ook echt verrast qua eten. Ja. Maar dat komt dus ook omdat ze hier dus gebruik maken van lokale ingrediënten. Ja. En dat maakt alles gewoon 10 keer lekkerder. Is wel zo, ja. Dat ze alles uit een grote handel halen. Hier zou ik serieus wel voor naar Gouda komen. Ja, ik zou dit 5 donuts geven persoonlijk, echt. Ik vind trouwens de entourage en alles ook echt geweldig. Echt, als je een keer in Gouda in de buurt bent, tegenover het station, ik zou hier echt heen gaan. Ik vind het echt geweldig.
ga nog niet zeggen dat je hier de lunch krijgt. Maar het maakt een goede kans. We zijn nu op de Grote Markt en we gaan dus nu naar de Zalm. Tweede ding wat we gaan testen vandaag. Ik moet zeggen, heel veel trek heb ik niet. Dus ik hoop dat we ook iets kleins kunnen eten. Kleine hapjes. Kleine happetappetjes. Er zit naast waar we gisteren hebben gegeten. Hier Casa Ciao en dan heb je hier de Zalm. Nou, we zijn bij de Zalm dus. En we gaan een small place to share doen. Zalm chimichurri. Weet je? Zalm chimichurri? Kijk, je hebt hier dus een kaart. Die is allemaal to share. Klinkt wel prima. Doe je die kaassoep? Waar zie je die? Dat is een klein glaasje. Oh ja. Voor 4 eutjes. Alleen dat? Wil je er nog iets bij dan? Nou, als we 3 dingetjes doen, is het goed, toch? Ja, dat is wel leuk, ja. Wat denkt u als ik geef u een lekker frisse vitamine voor Berlingua? Een wat? Sorry? Ik maak buiten bar, ik heb open mijn bar. Ja. En ik maak echt uniek mochten. Ja, ik hoef niet, ik heb water, ik vind het helemaal goed. Maar jij... Nee. Ik weet niet wat je is. Ik doe al een slokje van haar mee proeven. Zeker niet. Oh, nou dan weet ik niet wat ik mis. Ja, eigenlijk zouden we de dry aged beet moeten hebben, toch? Zullen we die doen? Ja, het is wel erg. Dry aged beet? Ja, klinkt wel grappig inderdaad. Bijzonder. Ja. Cocktail met allemaal gekookt fruit, volgens mij, had hij het over. Ja, allemaal vers gemaakt, zelf gemaakt en zo, hè? Oeh. Ja, dat is wel lekker. Ja? Die onderste laag smaakt heel tropisch. Okay. Maar volgens mij was het passievrucht of mango. Voor mij een combinatie, dacht ik. Ja, de smaken komen tot één, hè, als je het nu verder doet. Dat is waar. Er zit ook iets pittigs volgens mij zat erin. En ja? Kastanje, begreep ik. Ja, erg smaakvol. Ja? Lekker. Dat is een aanrader. Mm-hmm. Het is een mocktail, hè, zei hij. Mm-hmm. Dus het is niet met alcohol. Bijna een ijsje. Ja. Maar heel lekker ijsje. Het heeft ook de ijsstructuur een beetje. Ja. Het is heel lekker, jongens. En zoals je kan zien, ziet het er ook heel gezellig uit. Een glaasje kaassoep voor 4 eetjes vind ik nog best veel. Ja, ik had zo'n klein glaasje. Ja, hier de dry aged beet. Ik moet toch iets vegetarisch een keer proberen. Ik vind het ook wel een glaasje beet. Ja. Dit ziet er toch echt geweldig uit. Ik ga beginnen met de kaassoep. Wat ga jij doen? Mag ik dan de zalm chimichurri? Moeten we niet tegelijkertijd alles proberen? Nee. Oké, jij gaat het chimichurri. Wel oppassen dat je niet... Wat is daar boven eigenlijk? Ja, daar was iets. Dankjewel. Dankjewel. Zo ziet het eruit. Ja, lekker zalmpie hoor. Lekker ook met de crème erop. Maar toen ik er rook dacht ik zo, dat is wel vis. Maar als ik hem zo proef dan denk ik, oh, valt wel mee. Mooi gepresenteerd. Ja, dat is echt geweldig gepresenteerd dit. Ik ga de fried breed proberen, schat. Nou ben ik niet de grootste fan van beef, dat moet je wel even bekennen. Dus neem mijn mening met een korreltje zout. Kijk. Vegetarisch. Dat is lekkere biet. Supermarkt biet is heel veel aardig. Gronderig, ja. Dit is helemaal niet minder, goed. Het is een hele zoete biet inderdaad. Ja. Het heeft wel echt bietsmaak. Het is niet dat het ineens iets heel anders is. Ik vind trouwens die kappertjes ook wel lekker. Dat die gebakken of gefrituurd zijn ofzo. Het ziet er anders uit dan een kappertje. Over misschien? Kaassoepie. Zo. Dat is een hele dikke kaassoep. Zo. Ik heb geen lepel hoor. Daar. Zo. Direct. Wow. Kaas, hè? Zo. Is het heet? Nee, gewoon mee even blazen en dan kan je het wel drinken. Zo, schat. Wow. Dat was wel lekker. Wow. Dat was lekker met een broodje, denk ik. Zo, het is bijna goed, gek. Het is bijna kaasfondue. Het is echt kaasfondue gewoon. Wat minder machtig. Als je, hier iets moet nemen, kaassoep, 100%. Die zalm, was het nou Hollandaise saus wat eronder zit? Roomkaas chimichurri en Bernese saus zit onder de zalm. Ik weet niet wat chimichurri is. Dat had gewoon een leuke manier van woordspeling was. We gaan het even allemaal lekker tot ons nemen en dan geven we dadelijk de uitslag. In Utrecht heb ik niet echt de prijs gezegd, dus dat doe ik nu wel. De mocktail die ze had was 10 euro, de zalm chimichurri was 14 euro. De dried beet was 10 en de goudskaassoep was 4 euro. Dus we komen op 44 euro uit. Wat vonden we ervan? Ja, ik vond het erg lekker. Ja, ik ook. Ik zou zeggen, ik vind de zaak niet per se heel erg sfeervol. Ik vond dat de andere heeft wat meer mijn voorkeur, die kek. Ik vond het erg lekker. Eén dingetje is dat de kaassoep heel lekker vond en echt ook echt fantastisch vond. Maar toen ik hem nog een keer had, toen proefde ik ineens heel veel, nou toch wel dat het wat zoutig was. Dus dat wil ik er even bij zeggen. Dus als je hem
niet zo goed tegen zout kan, zou ik die misschien niet aanraden. Maar ik vond hem wel erg lekker. Ja. Voor de rest sowieso hele goede kwaliteit producten. Ik denk dat ik het een 4 geef. Oké. Okay. Twee anderen hadden we een 5, hè? Ja, dat is wel weer waar, hè? Dan moet ik ook even nadenken. Dus daar ga ik eigenlijk wel met je mee. 4 donuts vind ik wel netjes hiervoor, inderdaad. Ja. Ja. Ik denk dat het nog steeds mijn voorkeur naar kek gaat. Ja, mijne ook, ja. Deze dag namen we ook de intro van deze video op. En zoals beloofd zal ik nog even laten zien wat Glenn vond van de kaaswafel. Ah, het is heel droog. Ja, hè? De smaak is wel goed. Ja, de smaak is goed, maar het is een beetje droog. Lekker idee, maar jammer dat hij droog is. Ja, wat, waar zou dat door komen? Misschien dat er roomboter aan toegevoegd moet worden of zo aan de wafel? Zou je dat geven? 3. Ah, het heeft wel een soort tosti gehalte. Ja, de smaken zijn wel aanwezig. Het is wel echt een tosti kaassmaak. Ja, maar toch heet het iets droogs. Ik had het lekkerder verwacht in mijn hoofd. Ik zou het ook 3 donuts geven. Maar het is op zich wel leuk om te proberen. Nou. Oh, sorry. Ik had er wel een half nemen. Ja, nee, maar hoor. Ik ben wel benieuwd wat je van die vindt. Ja, het is goed. Ja. Ja, het is erg lekker. De laatste stop op deze tour is de lichtfabriek die naast het hotel zit waar we hebben geslapen. Het is heel hoog, hè? Wauw, maar ze hebben daar boven tafel. Je moet naar boven toe. Oeh, dat lijkt me wel cool, hè? Ja, je moet naar boven toe, denk ik. Ja. Dat is echt geweldig, hè? Moet je kijken, joh, hoe dit eruit ziet. En waar we nog bij zitten? Aan het raam. Aan het raam, wat goed. Nou, we zijn even verplaatst, want er zaten mensen achter ons. En dan kan ik het, nou ja, dan zitten mensen gewoon pal in het beeld. En dat vind ik heel ongemakkelijk. En qua licht was het ook even niet zo handig. Maar we zaten wel op een prachtige plek. En dat is zonder camera echt de beste plek die je kan hebben, denk ik. Echt de mooiste plek. Wat ik wil. Ja, ik zit ook wel te denken. Op zich een carpacciootje voor mezelf vind ik ook wel lekker. Ik heb nu ineens wel trek. In ieder geval deze. Het is lang geleden dat ik een carpaccio op heb. Ik ben heel benieuwd, want dit is dus handgesneden runderbiefstuk. Dat moet wel heel goed zijn, denk ik. Dus die gaan we nemen. Bedacht en ontworpen door de beste hamburgerchef. 2016-2019. Ja, dat zag ik ook inderdaad. De burgerbaas. Die dan door de helft of zo delen. Ja, kan dat niet, denk je. Ik kan wel vragen. Kijk, je hebt dus een burger van door de beste burgerchef van 2016-2019. En er zit, klinkt heel lekker. Ook lang geleden dat we een burger op hebben. Ja, ook, ja. Nou, neem je dat toch gewoon. Carpaccio en burger. Je wilt eigenlijk iets nemen wat iets bijzonder lijkt, maar een burger kan ook heel bijzonder zijn. Ja, maar soms kan het toch ook dit zijn? Ja. We kregen dit gratis. Dit is carpaccio met een stukje knapperig brood erbij. Ja, met die stick. Wel puur. Lekker. Ja, puur als, puur als heb smaken. Ik normaal zo niet zo op... tomaten dingen, maar dat is wel lekker. Ja, het is zeker lekker. Het is puur tomaat, maar wel hele goede tomaat. Zo, het ziet eruit als goed vlees ook. Ja, het ziet er heel erg uit als goed vlees. Miss carpaccio. Ik hou dus heel erg van die tomaten die zo... Zon gedroogd. Ja. Maar op deze manier vind ik het heel lekker. Wel zacht, hè? Zo. Dat is een hele andere soort carpaccio. Ja. Lekkere kruiden die ze er ook op hebben gedaan. De eerste hap dacht ik echt van wow. Oh ja, dit is wel echt next level carpaccio. Ja, kan er een carpaccio rol van maken, zie je dat? Goede balans in de smaak. Ja. Vooral heel zacht. Ik hou erg van die zongedroogde tomaten, maar die vind ik zelf iets te groot. Dus ik vind ze lekker hoor, maar ik vind ze net dat ik denk, hadden we iets kleiner gekund. Maar over het algemeen echt een hele goede carpaccio. Ze hebben wel goede zongedroogde tomaten. Ja, ze zijn heel goed, maar normaal gesproken moi. Ik vind ze net een beetje te groot. Zo, als je van carpaccio houdt. Zou ik deze ten volste aanraden? Ik had er heel erg zin in en het heeft absoluut niet teleurgesteld. Ik zou er nu nog wel eentje op kunnen. Maar dat zeg ik omdat ik trek heb. Zo jongens, dit ziet eruit als een burgertje hoor. Goede robuust gebakken frit. Koolsla. En een geweldig lekkere uitziende burger die wel heel groot is. Hoog vooral, heel hoog. Ik moet wel zeggen, dit valt me een beetje tegen. Klein tufje mayo. Ja, ik wil eigenlijk minimaal 2 keer zo groot. Toch? Menes. Ja. Frieten. Dan ga jij maar iets testen, meid. Ja, goede mayo. Goeie frit. Lekkere frit ook. Ga ook even een frietje testen. Een goed, robuust gebakken jongetje. Hou jij van, hè? Ja, ook gewoon. Een beetje donker gebakken. Ja, dat is niet zomaar friet, hè? De binnenkant is echt zacht. En de buitenkant goed krokant. Begin jij met de main attraction of doe ik dat? Nee, maar dit deel is groter.
Welke? Wit? Die is goed medium gebakken. Mm. Dat vlees is heel rokerig. Ja, lekker sausje ook. Ja, ik denk dat hij echt op een grill is geweest, want hij is echt sappig, maar ook heel rokerig. Heel lekkere burger inderdaad. Lekker rokerig. Ja. Vlees is totaal niet droog. Een van de sappigste burgers die ik koop. Ja, dat is wel echt een goede burger. Lekker broodje ook. Lekkere kaas erop. Nou ja, eigenlijk zit er alles op wat ik lekker vind op een burger. Echt heel lekker. Zo, heel goed. Is dat barbecue saus? Smaakt die allemaal? Ja, ja zeker. Heerlijk, ja. Ja, dat is echt heel lekker. Ik ga even koolsla eens proberen, want dat is echt mijn ding, hè. Koolsla. Hou je van koolsla? Zo, ik hou zo erg. Weet je toch? Koolslaatje. Zat ik hou van alles wat in koolsla zit. Mayonaise. Ik vind het wel lekker, maar ik heb betere koolsla. Geen mayo? Ja, voor mij wel, maar... Oh, er zit ook een pepertje in. Ja. Het is een hele sappige, lekkere burger. Dit is precies wat je wil eigenlijk. Als je denkt over ik heb trek in een burger. Dan wil je dit. Ja. Ja, precies. Een goede, stevige jongen. Knie-ijs. Ja. Iets. Ja. Lemon curd. Curd, yes. Applecake. Applecake. Cassis ijs. Dit werd ook geschagen. Nee, ja, dat is gewoon room, denk ik. Een roompje. Oh. Maar wat is dit? Je ziet eruit witte chocolademoes. Hou op. Wat is het dan? Geen flauw idee. Gewoon fruitmoes, denk ik, of zo. Ik weet niet, fruitigs inderdaad. Ja. Meer kwarkachtig. Zijn je niet mixed fruit? Nou, oh, dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Hoe cute is deze? Dat is wel heel lemon curd. Hij is wel heel schattig, toch? Zo. Die komt er ineens in. Ja? Oh ja. Nou, gewoon lekker. Knie-ijs. Met koekkruimers, toch? Ja, lekker ijs. Ja, zeker lekker ijs. Lekker rommig. Cassis-ijs, daar heb ik even zin in. Dat is wel echt cassis-ijs, ja. Ja, zuurig. Ja. Met zoet. Hele goede cassis. Ijs is echt top. Hij is heel lekker. Die lemon curd is eigenlijk de koek een beetje droog, vind ik zelf. Ja, ik vind het ook niet zo bijzonder of zo. Nee. Appelcake. Ja, appelcake. Lekker, ja. Beetje sponsig. Goede structuur. Ja. Het is inderdaad een roompje. Roompje, hè? Ik proef wel appelcake wel. Heel klein beetje nog de baking soda. Oh. Proef je niet? Heeft het een soort van bitter nasmaakje? Die proef ik. Het ijs is sowieso beter dan dat ijs bij die... IJssalon. IJssalon. Denk je wel dat ik het vorige aan mijn hoofd krijg? Wel. Ja. Een stapje hoger vind ik dan dit. En dat vanille-ijs vind ik wel echt lekker op de plank. Nou, lekker. Nou, gaan we even over nadenken. Wat we dit voor cijfer gaan geven. Nou jongens, wat een food tour. Ik vond het erg geweldig. Guilaine vond het ook erg lekker. Het dessert was het enige puntje dat ik dacht, hij is lekker, maar niet het lekkerste wat ik ooit op heb. Dus ik zou zeggen dat het 4,5 donut krijgt. En daardoor ga ik jullie ook met de winactie naar Kek sturen. Dus mocht je mee willen doen met de winactie, vul in en dan kan je daar misschien wel heen. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week.